Hij was een kale tier van die staan skierom. Hij was een kale tier weer gaan over voor wie dat is. Die staan skierom, kijk hij daar, kijk kan opskierom, kijk. En als het nog Lisa. Jackets aan mijn mondje, ja. Yes, bij die tafel bij vandaag. Hey. En als ik zeg, dan zeg ik het vandaag. Yes, kom op. Ja, wat ik kijk, guys, die kunt het bij aan zo doop, gewoon niet klavier. Lito, waarom? Lito, boss, Lito. Spot of swallow? Ik doe nou goed, mijn schat. Ik is weer guy wat net voor mijn kooskopie is. Niks van spot. Zit er nog een song hiervan? Als spot je net denkt, guys, jullie moeten zien, lekker in die achterkant. Moet niet die subject zijn, zie. Nee, Chicha, dat hebben jullie aanspoelen, babaatje. Nou, als jij doet goed, zeg spot of swallow. Hij daar zei was hij een van uit toe. Hij was lekker dronken. Hij zei maar nog wat. Hij zei 3 als een 1 naar die 2 zei je. Wat is bij Montana was misschien dat het zo bij je kan vat. Oh my god. Nou, jullie aanspoelen.